De muskusrot is op zijn retour in Friesland. Waren er in 1993 nog meer dan 100.000 vangen, vlien jaar wien dat er nog maar 356. Dat is ontstond door de traditionele vangerij, zat ik dat zelf altijd is. We bestaan nu 2 trekken, een voorjaarstrek en een najaarstrek. En dan hebben wij de Friese vangers en hebben we een enorm soort vangkooien uitstaan. En zijn we daar alles vlakdekkend speuren. En met mooie winters, met mooie speuriers, op de juiste tijden en de momenten proberen een soort rotten te vangen. Daardoor is die daling inzet. Maar nu sinds een paar jaar hebben wij het eDNA erbij. En dat is een mooie tafvulling op ons werk om nog meer op de laatste ratten te vangen. Wat is dat exact, eDNA? De muskusrat die liet door het achterlaten van een uitwerpsel in het water sporen achter, eDNA. En wij gaan met een boot en kwats gaan wij op pa. En dan hebben we 4 kilometer trajecten, 1 kilometer trajecten en dan kunnen we nog puntmonsters nemen. Maar we starten altijd met 4 kilometer trajecten. En dan om een zoveel meter, dan neemt hij een putje waterzat bezissen. Dat neemt hij op en zo varen wij trajecten uit. En wij brengen die watermonsters naar het laboratorium toe en dan kunnen ze er feilloos uithalen wat er muskusratten zitten. Dat apparaatje wat hij leidt, dat is, dan nemen wij de autosampler. En die autosampler die logt onze gegevens. Dat zegt van waar wij exact op het moment binnen, waar er een monster neemt, zeg maar. En dat er gewoon om de 24 meter 2,5 milliliter water. Dan ga je op 5 kilometer ga je exact een hele liter water. We zijn nog onderwijs om het eDNA op te halen. Maar ja, we bloeien, ik muskusrattenvanger en veldman. Dus we zeggen altijd naar vraatsporen en naar de kant naar ik beelden, zelf beelden ontdekken van muskusratten. Ja, en we genieten natuurlijk van het prachtig mooie stukje Friesland waar wij in omvaren. Maar we zien altijd naar muskusrattenbeelden, daar letten wij op. Het apparaatje wat ik krijg verteld had, dat maakt het een QR-code aan. Die QR-code kunnen wij scannen. Die scannen we in dit apparaat, in deze app. Daarmee kunnen wij de verzorgen dat het traject aan de flessenkoppel is. En mij dat video eigenlijk exact op een kaart. En het nummer van het flesje komt dan erin en dat het dan positief water is. Dan kun je zeggen van oh dat flesje water komt daarbij. Dan kunnen we daarheen, maar daar zie je dan die laatste rot. Waarom zijn muskusratten zo gevaarlijk? Nou, muskusrat, dat is een prachtig beestje om te zien, maar ze hebben eigenlijk één rare gewoonte. Ze maken alle machten graven. Eén muskusrat die kan een kuub groen verzetten per jaar. En we hebben hier in het waterrijke Friesland alle kades en polderdiken. Ja, en die willen wij natuurlijk wel graag behouden. En omdat zij daar zo alle machten in omgraven, ontstaat er instabiliteit. En zoals oude ondertijd met het hege water kan dat gevaarlijke situaties opleveren. En je zit in de boerenland met vee. En de machines die worden steeds verder. Dus het is ook bij de wet verslijn, maar het is een goede zaak dat we die muskusrat zo kwaad mogelijk houden. Ja, want de populatie is nou een stuk teruggedrongen. Wat is het eind? Ja, wat is het eind? Wij proberen natuurlijk die populatie zo leeg mogelijk te houden en te brengen tot een nulstand. Maar ja, daar zijn we druk mee aan de gang en er is het eDNA is daar een mooi hulpmiddel bij. Maar wij willen eigenlijk terugdringen tot de landsgrens, zeg maar, de Friesland muskusratvrij zijn te krijgen. Dus geen muskusratten in Friesland, maar waar moeten ze dan wonen? Nou ja, ze komen uit Noord-Amerika wij. Ze zijn hier over destijds heen terug een Tsjechische graaf. En die heeft ze loslaten om erom te jaaien. Maar die man die was net zo'n hele goede schutter. Dus dan is die populatie heel explosief worden. En daar hebben wij nou de skeer van, maar hij moet maar wederom naar Noord-Amerika, want dan komt er ook bij, want dat is een exoot, hij had je net thuis.